nossa papia ampliamente riba e visão de Bonaire, que importância está para prometer que um problema surgir, atender que problema não, maneira não da no holandês na voorkant, dus para prevenir com pessoa está em sumesse um problema e vir em contato com nossa cadeia judicial, nossa papia também riba e poder e força que isso aqui tem para seguir desoriar e próximo ano, nós intercambiar de ideia riba diferente tópico, entre outros agricultura, nossa papel over de ensinança, nossa papel de cultura, nossa papel de natureza, etc. E aspecto não que bem bom claro e lá é hecho para nós trazer estreita cooperação com outro caminho da necessário que o Holanda lo fortificar, assessorar, ajuda-nos para nós tomar a decisão correta com caráter duradouro. Então, não há se coisa simplesmente para fazer, mas há se coisa que tem um caráter duradouro e cria uma comunidade sana, caminha unitur para viver em harmonia com o outro. Depois do encontro com a delegação de ministro Frank Weerwind, nós também de um bestuurscollege, caminho bestuurscollege, em sua totalidade, tem a oportunidade também de trazer um pensamento adiante para o que trata nossa cadeia judicial. Nós também com riba terreno de juventude, que pode e nós hasta intercambiar de ideia, riba exemplo de Holanda, por exemplo, na Almere, que tem passado a ser assim para evitar que certo jovem por cair de abismo ou cair de caminho que nós não queremos, um caminho negativo. Tudo isso aqui não estava tópico de conversação e nossa palavra também evitar também ministro para o bem Bonaire de ambiente não de trabalho ou trabalho para me ser para me sim conhecer será conhecido que o Bonaire que tem potencial na isla aqui. Essa nossa papia de potencial e força de Corsol, de Aruba, de Saba, de Esteja e de Santa cada nos a dona que nós queremos ou mira que tem potencial de cada isla e também caminha metros de lante, bestuurs também colégio também de lante para sempre nos sair de força de isla não. Dus não vai wak la cabeça que está a lei não que pode aplicar para avançar ali foi força da isla caminha a comunidade sinta-se mais cômodo que decisiona. Ok, danke, senhora Oleana. Nós também passamos agora para a parte de pergunta. De maneira sempre, nós temos de prensa para ter pergunta em cortico e conciso. Para a para a chance. Na quem me pode dar a primeira pergunta? Ik zou alleen maar willen, ja. Meneer Nicolaas, ik ben hier namens de Bonaire Krant. Een online krant is dat in het Nederlands. De vraag is heel simpel. Kunt u wat concreter zijn over wat u precies gezien hebt bij de bezoeken die u gedaan heeft? U was zo kort erover. Neem bijvoorbeeld het justitieel centrum, de inrichting, de gevangenis, om het maar heel plat te stellen. Wat ik daar bijvoorbeeld gezien heb, de verschillende afdelingen die er eigenlijk zijn. Maar ook hoe belangrijk het is dat wanneer iemand zijn straf uitzit, dat hij ook vervolgens een opleiding leert. Ik heb kennis gemaakt met de groenafdeling. Ik heb kennis gemaakt met de keukens. Fantastische keukens. En dan vind ik het mooi dat wanneer je beseft dat 40% langer dan 6 jaar in de gevangenis zit, dat hij uit de gevangenis komt, maar wel met een opleiding. Dat hij een vak heeft geleerd, een ambacht heeft geleerd, zodat wanneer hij weer teruggaat de samenleving in, dat hij vervolgens dat vak kan uitoefenen en niet kiest voor weer een boevenpad. Dat was een van de mooie dingen die ik gezien heb en wat ik ook ongekend stimuleer om dat te realiseren. Want tenslotte heb je je straf uitgezeten, maar moet je ook weer een nieuwe kans en een nieuwe start kunnen maken in de samenleving. En dat zie ik dat daar invulling aan wordt gegeven. Zo heb ik vanochtend ook gesproken met reclassering. Om te weten hoe reclassering daar haar rol ook in pakt. En dat ook versterkt. Om die samenleving te verbinden voor die oud-gedetineerden. Dat is één voorbeeld. Jong Bonaire, waar ik nu net vandaan kom. Waar ik nadrukkelijk gezien heb hoe mensen, hoe jongeren en jongvolwassenen, na hun schooltijd, nadat ze op school hebben gezeten, daar worden opgevangen. Daar in sport, of dat nou volleybal is, of dat nou handbal is, of dat het voetbal is, leren samenspelen. Elkaar ontmoeten, gesprekken kunnen voeren. Maar ook eigenlijk kennis kunnen maken met elkaar, met anderen. En hun problemen kunnen bespreken. Dat vond ik ook weer de kracht wat ik net zag. En ik heb begrepen dat Jong Bonaire echt iets unieks is.
wat je niet vindt op de andere eilanden. Dus dit soort voorbeelden waarin ik zie hoe krachtig en creatief de gemeenschap hier is op Bonaire om vraagstukken die zich voordoen een goed antwoord te geven en hoe de jeugd ook op te vangen, dat vind ik kracht. Dat vind ik echt mooi om te zien. Siguiente pregunta. Heeft u daarbij ook noden gezien? U zei mooie dingen gezien, maar wat er ook noden? Een van de noden die mij continu ter oren is gekomen, daarom sprak ik net tot toegang tot het recht, is bijvoorbeeld dat veel mensen hier op het eiland gewoon die mogelijkheid niet hebben, niet weten dat ze die kans hebben. De nationale ombudsman vertelde mij het volgende verhaal. Een mevrouw, haar kind is ziek, ze is één ouder in het gezin, kind is ziek, ze blijft een week thuis, werkt vele jaren bij één en dezelfde werkgever, komt terug en krijgt te horen dat ze ontslagen is. Deze mevrouw weet niet wat haar rechten zijn, weet niet wat haar mogelijkheden zijn. Ja, en accepteert dat en komt daardoor in een stuk armoede terecht. En vervolgens is het zo belangrijk dat deze mevrouw geholpen wordt. Dan kan je wel zeggen, misschien richting de sociale advocatuur, maar dan moet je die weg kennen. Die laagdrempeligheid kennen. En daarin werd mij duidelijk gemaakt dat een plek hier op het eiland, in Bonaire, waarin je heel makkelijk naar binnen kan lopen en kan vragen, dit gebeurt, dit conflict, hier word ik mee geconfronteerd. Het kan een huurconflict zijn, dat kan dat ontslagvoorbeeld zijn wat ik noem. Dat je daar naartoe kan en kan vragen, waar sta ik? Kan dit zomaar? Dat iemand die juridisch geschoold is je kan helpen. En dat je eventueel de weg naar de rechter kan vinden als dat nodig is. Versta me goed. Ik ben een liefhebber altijd van een stuk geschiloplossing voordat het gejuridiseerd is. En gejuridiseerd wordt. Maar als het moet die weg wel geopend zijn. Dat is een ander concreet voorbeeld die ik las. Maar misschien mag ik u ook als voorbeeld nemen. Ja hoor. Want we spraken over natuur en over cultuur. En u legde mij uit met de passie die u heeft, hoe u aan het boeren bent. Mag ik het zo noemen? Ja hoor. Ja. En hoe u uw geitenboerderij opstart. En hoe u vervolgens in een circulair gedrag laat zien dat het nieuwe boeren ook hier op Bonaire nadrukkelijk mogelijk is. En ik kom net terug van het magazine Direi. Nee, magazine Direi. Ja, ik doe mijn best met het papiaments. Ja. En daar zag ik dat er zoveel oude kennis en kunde is die zo belangrijk is om weer toe te passen in de huidige toekomst. Ik zie tegelijkertijd hier een moderne boer staan en tegelijkertijd zag ik dat stukje mooie historische cultuur waarmee je kennis maakte. En dat vind ik mooi om te zien. Ik heb u een paar concrete voorbeelden genoemd waardoor ik met een stuk passie wegga van Bonaire. ¿Más pregunta? Nou, ik las dat er ook gesproken zou worden over het slavernijverleden. Is dat ook gebeurd en zo ja, wat is daar dan ongeveer over gezegd? Ik kon uw vraag niet verstaan, de laatste zin. Is er ook over het slavernijverleden gesproken hier op Bonaire? En zo ja, wat is daar dan de inhoud een klein beetje van geweest? Ik heb sowieso kennis gemaakt met de geschiedenis van Bonaire. En dan kan je niet voorbij gaan aan de slavernijgeschiedenis. Natuurlijk ben ik meegenomen naar de eerste Indianen. Ik geloof dat het de pre-Columbiaanse tijd heet. Pre-Columbiaanse tijd, ja. Ik ga echt vooruit met mijn kennis. Ik ga mezelf dat schouderklopje geven. Waarin ik nadrukkelijk ook gezien heb van als die geschiedenis moet je kennen, moet je begrijpen. Wil je weten waar het papiaments vandaan komt? Wil je weten waardoor er bepaalde kansen zijn, maar ook problemen zijn van nu? En dat je daar ook antwoorden op gaat geven. Ken je verleden, ben je bewust van je verleden, dan kan je de vensters openen naar de toekomst toe. Moet je samen doen. En je mag best trots zijn op dat stukje verleden, dat sommige elementen daarvan behouden zijn. En dat de verhalen verteld worden. Dat vind ik ook de kracht die ik hier ontmoet heb en gezien heb. Dus hou het in stand, die mooie oude gebouwen die u heeft, die misschien naar die geschiedenis verwijzen, wees je er bewust van. Want het zijn toch de voorouders die hier geleefd hebben, gewoond hebben en die de basis hebben gelegd voor waarom wij er nu nog zijn. ¿Más pregunta? ¿No? ¿Ludo? Ja, dan wil ik toch nog even over de slavernij, want er stond ook een beetje in uw programma opgenomen dat u ook over de slavernij zou hebben tijdens uw werkbezoek op de eiland. U heeft dus niet gesproken met de lokale dialooggroep. Dat is niet gebeurd. Ik heb niet gesproken met de dialooggroep, dat klopt.
de reden? Is er een reden voor? Nee hoor, niet een specifieke reden. We hebben in mijn programma nadrukkelijk opgenomen dat ik hier sta. Eigenlijk als minister die verantwoordelijk is voor de hele justitiële keten. Ik heb dus gekeken naar een stuk jeugdbescherming in zijn totaliteit. Daar heb ik mee gesproken. Ik was geïnteresseerd in om zo breed mogelijk te spreken over die toegang tot het recht. Ook wat gebeurd is. Die programma-onderdelen hebben heel veel ingevuld van mijn programma. Maar ik vind het een belangrijk onderwerp. Vandaar dat ik de kans genomen heb om juist die historische plaatsen die hier naar dat verleden verwijzen, te zien. Ervan te proeven. Er doorheen te lopen. Nog mijn laatste vraag dan. Even buiten dit onderwerp of uw bezoek om. Ik weet niet of ik dit mag vragen, maar vandaag was er een debat in de Tweede Kamer. Heeft dat een beetje gevolgd over het sociaal minimum, over de motie die ingediend is? Heeft dat een beetje gevolgd? Kunt u daar iets over zeggen? Want er schijnt veel onduidelijkheid over zijn en onbegrip ook. Heeft u er iets van meegekregen? Ik moet u heel eerlijk zeggen, ik heb een mooi programma hier gehad, waarbij ik niet een debat gevolgd heb in Nederland, want ik ben hier en ik vond dat ik het respect moest tonen om met hen in gesprek te gaan. Natuurlijk weet ik dat er altijd gedebatteerd wordt in die Tweede Kamer. Ja. Ik ben er ook op gewezen op de 23% van de bevolking van Bonaire die toch wel in de armoede leeft en de problemen die daaruit voortkomen. Ik heb mijn ogen daar niet voor gesloten. Ja, het is kennis die ik nadrukkelijk ook heb opgedaan en vanuit mijn portefeuille probeer ik ook te kijken wat ik daar concreet aan kan doen en daarom noem ik het juridisch loket. Ok. De maneira que também nos será parte de pergunta para a prensa, me chama a prensa danke para a presença e também pergunta não assim. E prometo nos clausurar, me dá uma palavra minha mais na minister Weerwind para dirigir último mensagem na comunidade de Bonaire. Voordat we afsluiten, geef ik u graag nog het woord om een laatste woord aan de bevolking te richten. Ja. Ik bedank de bevolking voor de warme wijze hoe u mij ontvangen hebt. Hoe u me kennis hebt laten maken met uw natuur, met uw cultuur, maar ook met uw creativiteit. Mijn papiaments is niet altijd best, maar ik heb getracht u te volgen. Waarin je aan de voorkant gaat nadenken van wat heb ik nodig om een probleem op te lossen. Dan heb je niet alleen Den Haag nodig, Nederland nodig. Die kan soms ondersteunen. Maar dan moet je ook kijken hier binnen Bonaire van wat kunnen we zelf doen. En hoe kunnen we dat vanuit Den Haag, want tenslotte zijn we samen onderdeel van het Koninkrijk, u en ik. Dat samen oppakken en antwoorden geven. Ik dank ervoor voor dit bezoek, voor de goede kennismaking die ik gehad heb. En ik spreek de wens en hoop uit dat het zeker niet de laatste keer is dat ik hier mag zijn. Dank u, minister Weerwind. U bent altijd welkom. De maneira que nos clausura a rueda de prensa de AWE. Dank u na turco a sintonizarnos e ter outra oportunidade.